Oké, we kunnen hier dus ook sjoelen. Ja. Oeh ja. Het gaat niet goed. Het gaat hier. Aha. Oh, je gaat wel vlotjes. Heel vlot. Kijk, kijk. Met de bril op de kop. Steeds minder stenen, steeds meer agressie. Ik heb een afwijking naar rechts. Ja? Kom van het... Alleen met de stenen hoef ik toch aan. Ja. Alleen. Zo. 2, 4, 6.